Dit is Kanskracht, de podcast over sociaal werk en kinderopvang. Een idee van MIC en PIW Groep. Ik ben Ruud Kleinen en vandaag praat ik met... Marianne Hambeukers, locatiemanager MIC en spelenderwijs. En met? Daan Pluim, projectleider van Superfit bij Explore. Oké, Explore. Het moet even, want we zitten bij de MIC en PIW Groep nu in Beek. Explore, Westelijke Mijnstreek, Vitaliteit. Ja. Ben ik al een heel eind volgens mij. Ben je al heel eind. Ja. Nou, we zetten ons in om in de gemeente Sittard-Geleen, Stijn en Beekdalen verschillende doelgroepen, educatief en cultureel en sportief, te laten ontwikkelen. En we hebben daar verschillende programma's voor, waaronder Superfit. Ja, Superfit is er voor kinderen. Ja, voor jonge kinderen. Wij leven naar het principe van jong geleerd is oud gedaan. Het gaat hier om peuters, dus kinderen van 2, 3 en 4 jaar. Die naar de kinderopvang gaan, zowel bij spelenderwijs als bij MIC. Ja. En dan zijn die zo klein, dan heb je natuurlijk de begeleiding nodig bij de kinderopvang en het thuisfront. Precies. Begeleiding hebben we wel in huis met Marianne een beetje, hè? Nou, niet met mij persoonlijk, Nee, maar wel met mijn medewerkers. jouw absoluut. medewerkers, jij Ja. moet die een beetje achter de voordeur Juist. zitten. Marianne. Ja. Dat zijn natuurlijk ook vaak jongere mensen, waarvan wij ik ben in de 40, al zeggen, ja, die hebben al niet meer in het bos gespeeld, zou ik maar zeggen. Ik denk dat we een heel gemêleerde groep hebben als het gaat om pedagogische medewerkers. We hebben van jong tot al richting de gepensioneerde leeftijd. Ja. Dus, en dat maakt het ook wel heel krachtig, want die vullen elkaar heel erg aan. Maar ik denk dat we toch wel mogen zeggen dat we nog steeds, ook de generaties die nu gewoon werken met de peuters, ook nog wel heel veel in het bos gespeeld hebben vroeger. Oké, daar zit het dan goed. Ja. Vertel mij even, want je krijgt peuters binnen. Ja. Op zich zijn die bewegelijk, toch? Dat is al een goed begin. Ja, zeker. Een peuter, een jong kind is van nature heel bewegelijk. Ja. Maar je moet daar wel de gelegenheid toe krijgen. Want een peuter is ook redelijk snel tevreden. Ja. Met bijvoorbeeld schermpjes, met bewegende beelden om zich heen, kunnen ze zich ook best goed amuseren. Maar van nature hebben kinderen wel de behoefte om te bewegen. En als daar te weinig naar geluisterd wordt, ja, dan kan dat zich uiten in bepaald gedrag of op andere manieren, wat wellicht niet heel wenselijk kan zijn. Maar een peuter moet wel bewegen. Het is sowieso voor zijn ontwikkeling, niet alleen voor zijn lichaam, voor het leren lopen, leren rennen, leren fietsen, leren stappen, alles wat erbij hoort, leren klimmen, klauteren, is bewegen ook gewoon superbelangrijk voor zijn cognitieve ontwikkeling. Ja. Dus het is echt een hele basale behoefte van ieder kind. Ja, en jullie werk is dan voor een deel om die behoefte om te zetten in iets constructiefs. Een peuter, even simpel gezegd, doet maar wat. En jullie proberen dat in vormen te gieten. Zeker. Een peuter, als je die de vrijheid geeft en een ruimte geeft waar die kan bewegen, dan zal die zeker uit zichzelf ook op een gegeven moment gaan exploreren en kijken wat er allemaal kan. Maar goed, in een peuteropvanggroep moet het natuurlijk wel enigszins geleid worden en wat gestructureerd. Want anders wordt het natuurlijk een kleine beestenbende, om het maar zo te zeggen. Hartstikke goed, maar we willen daar wel wat structuur aan geven. En we merkten ook wel dat het bewegen, ook in onze groepen, doordat we steeds meer aan bepaalde eisen, of in ieder geval aan bepaalde leerdoelstellingen willen voldoen, steeds minder deden bewegen. En steeds vaker op dat stoeltje zaten. En in de kring zaten ze op het stoeltje. Om te kleuren zitten ze op het stoeltje. Om te eten zitten ze op het stoeltje. En het is dus nodig gebleken, een jaar of 6 geleden, bij de start van dit project, dat we zoiets hadden van, die zitten wel heel veel. Mm-hmm. Dus daar moeten we wel iets aan doen. En dat moeten we heel bewust gaan doen. Dus het is niet meer vanzelfsprekend dat die kinderen al die vrijheid krijgen op een peuterspeelzaal. Want dat is niet meer zoals het vroeger was. Waar kinderen worden gebracht om 8:30 en die fietsen de hele ochtend en die doen een spelletje in de kring en die zingen een liedje. Nee, daar is een heel programma. En daar moeten we nu heel bewust ook dat stukje bewegen in een plekje geven. Zijn we misschien ook een beetje ouderwets? Een braaf kind kan stilzitten op een stoel en houdt zijn mond dicht en is rustig. Het wordt wel steeds meer verwacht. Oh wel. Van steeds jongere kinderen. Ja. Denken we in ieder geval. Want als wij in onze beeldvorming kinderen voorbereiden op de basisschool, dan is het nog steeds bij onze generaties zo van, op de basisschool zitten ze ook de hele dag stil. Dus ze moeten wel vooral dat moet je trainen. Dat moet je trainen. Ja.
Maar zo is het ook niet meer op de basisschool, gelukkig. Ja. We zijn ondertussen ook wel wijzer geworden dat kinderen veel meer moeten bewegen en dat bewegen ook goed is om te kunnen leren en dat het leren stimuleert. Dus ook daarin moesten wij een ommedraai maken in onze werkwijze en dus dingen op een andere manier gaan vormgeven, zodat kinderen tijdens die gewone normale dagdagelijkse gebeurtenissen meer bewegen, dat dat bewegelijker wordt. Dus in plaats van de hele tijd op dat stoeltje in die kring, gaan we niet meer op dat stoeltje zitten, maar gaan we ook gewoon staan in die kring. Of we maken bewegingen in die kring, of we gaan op de grond, op de buik tekenen in plaats van op dat stoeltje aan een tafel tekenen. Dus dat zijn hele kleine dingen die aangepast zijn en waardoor een kind dus meer kan bewegen. Ja, ga even naar Daan, want ik hoor hier mensen, die zijn van alle leeftijden die kinderen begeleiden, die hebben ook best wel inzichten en ideeën en weten welke kant het uit moet. Wat kunnen jullie met Superfit dan doen? Wat is de ondersteuning voor Marjan en haar mensen? Wat wij met name doen is wij luisteren naar wat er al gebeurt. En Marjan zegt ook, er lopen verschillende mensen rond die daar verschillende ideeën over hebben. En we spelen in op hun behoeftes, op de hulpvraag die ze hebben om de kinderen nog meer te ondersteunen, meer te bewegen, maar ook gezonder te eten. En het gaat bij ons om activiteiten, om gedragingen bij de kinderen, zodat het uiteindelijk ook gewoontes worden. Hè? Want Superfit is erop gemaakt dat we nu iets doen, zodat het jeugdigen worden, jongvolwassenen worden en volwassenen worden, die de bagage hebben om een gezonde leefstijl aan te houden en gezond op te groeien en het leven door te brengen, zeg maar. Ja, dus jullie hebben de voedingskundigen en bewegingsdeskundigen die daar kunnen ondersteunen. Ja. Kun je eens een voorbeeld geven van de hulpvraag die dan komt, bijvoorbeeld? Wat is een concrete vraag die je krijgt? Hoe zorgen we ervoor dat kinderen meer groente en fruit eten, bijvoorbeeld? Okay. En daarin... dus Superfit is opgebouwd in verschillende fases, waarin we dus workshops geven, trainingen geven, waarin we ook naar locaties toe gaan om te kijken, hoe ziet die omgeving hieruit, wat doen ze al, enzovoort. En bij dit soort hulpvragen bijvoorbeeld, dan is het goed dat je bepaalde kennis geeft van, kinderen die beginnen met eten, zeker peuters, dan moet je geduld hebben, Ruud. 10 tot 15 keer iets herhalen, iets proberen, voordat ze het ook echt gaan eten. En als jij dan bij de eerste paar keer denkt van, het gaat nooit lukken, of je geeft zelf het voorbeeld niet, of je brengt dat niet enthousiast genoeg, of je gaat kinderen over straffen, of je gaat belonen met andere vormen van eten, dan werkt dat averechts. En daar proberen wij mensen mee te geven dat bepaalde kennis over te brengen, maar ook van, hoe doe je dat dan? En laten reflecteren over hun eigen gedrag. Hoe zit ik daar eigenlijk aan tafel? Pak ik ook een stukje fruit? Laat ik de kinderen zelf snijden? Betrek ik ze bij het eten? Dat zijn allemaal acties die bevorderlijk zijn voor het in dit geval gevarieerder eten en die smaakontwikkeling waar we het hier over hebben eigenlijk. Ja. Eten is aan de ene kant, we hebben het ook over bewegen. Ja. Heb je nu natuurlijk ook veel kennis over. Ja. Maar ik neem aan dat op zich de professionals van MIC bijvoorbeeld, van Spelenderwijs, die hebben wel kennis over beweegspelletjes en dingen. Ja. Wat voegen jullie daar nog aan toe? Nou, we maken ze bewust van dat, wat Marjan ook al zegt, dat je dingen ook op een bewegende manier kunt doen. Hè? De trend is een beetje dat je gaat van een patronen van kringmoment naar volgende moment waar ze zitten bijvoorbeeld. Maar laten we een leuke energizer doen, waarin we de kinderen laten bewegen. We hebben kaarten ontwikkeld, Superfit kaarten met voeding- en beweegactiviteiten, die heel erg in lijn zijn met bijvoorbeeld het VVE-programma, dat op de opvang, die methodiek wordt gebruikt. Mm-hmm. En mensen ervaren dan, je kunt bijvoorbeeld ook een spel doen met hoepels, en je kunt de kinderen vragen welke vorm die hoepel heeft. En je kunt ze de kleur vragen. En vervolgens kun je ze zelf laten pakken, in de ruimte neerleggen, en ze gaan erin staan en ze doen er allemaal beweegactiviteiten bij. Dus zo, dat zijn van die kleine dingetjes die ze soms nodig hebben, of waarvan wij dan merken of ze later teruggeven. Dat heeft me aan het denken gezet. Ik kan eigenlijk op hele makkelijke manieren bewegen, op een leuke manier aan de man brengen, in dit geval de peuter, waardoor ik hem of haar zelfs helpt zich motorisch te ontwikkelen. Ja, dus maar zeggen, je kan ook al bewegend leren tellen, even simpel gezegd. Absoluut. Hoef je niet voor mijn stoel te zitten. Absoluut. En gelukkig gaat de basisschool daar ook in mee. En dan hoeven we niet meer de kinderen, als ze dadelijk een beetje zo richting 4 gaan,
te leren om braaf op een stoel te gaan zitten. Maar kan het ook op andere manieren, dat leren kan op andere manieren plaatsvinden. Ja. Maar Jan, jullie hebben natuurlijk ook een soort van signaleringsfunctie. Je ziet als een kind binnenkomt, echt wel binnen no time, of die uit een gezonde omgeving komt. Ja. Daar kun je natuurlijk heel veel verschillende, laat ik zeggen, niveaus in aantreffen. Ja. Kinderen waarbij dat thuis best op orde is. Kinderen bij wie dat met minder is. En je bent met een groep bezig, hè? Of kunnen jullie het ook individueel aanpakken? Stiekem, misschien wel. Nou, zonder dat het kind het door heeft. Nou, dat sowieso. Ja. Dat sowieso, zonder dat het kind het door heeft. Ik denk dat het beide heel goed naast elkaar kan. Pedagogische medewerkers hebben inderdaad, wat je zegt, die maken al heel snel een soort quickscan. En niet alleen op de motorische ontwikkeling of de gezonde leefstijl waaruit ze komen, maar ook hun algehele ontwikkeling. Ja. Waar staat een kind met 2 jaar? Sommige kinderen zijn nog heel klein met 2 jaar. En andere kinderen zijn al veel verder. En dat kan heel erg verschillend zijn op per ontwikkelgebied. En dus ook bij dat stukje bewegen, motorische ontwikkeling, dat hebben ze zo in de smiezen. En natuurlijk, dit is een aanpak, Superfit is een aanpak, dat doe je met de hele groep. En je bent met die hele groep, ga je activiteiten doen. En soms zijn dat activiteiten waar alle 16 peuters aan meedoen. Maar soms heb je ook activiteiten waar maar 3 of 4 kinderen aan meedoen met 1 pedagogisch medewerker. Dus die gaan heel gericht aan de slag. En dat kan dus ook zijn dat ze dan heel gericht al bewegend aan de slag gaan met een onderdeeltje van het thema. Ja. Hebben we het thema de bakker, dat is een leuk VVE-thema, dan kunnen ze aan tafel gaan zitten en met het speelgoed uit de bakkerswinkel aan de slag en benoemen. En met de broodjes aan de slag gaan of brood bakken in de zandbak. Dat kan allemaal. Maar ze kunnen dus ook met die 3 kinderen, gaan ze nu ook die broodjes verstoppen en, in de groep. En die kinderen dus, ga eens kijken, waar kunnen jullie de boterham, ga de boterham maar zoeken. Nou, dan gaan ze zoeken, waar is die boterham? Dan komen ze met een broodje of met een heel brood of met een croissantje aanlopen. Oké, nee, dat is toch niet helemaal de boterham. Ga nog eens zoeken naar de boterham. Hup, hup, hup. Daar vliegen ze weer door het lokaal om de boterham te zoeken. Dus dat zijn momenten die door de inzet van Superfit hopelijk veel meer gemaakt gaan worden en uitgevoerd gaan worden, waardoor kinderen, zonder dat ze het in de gaten hebben of ze het nou nodig hebben of niet, want elk kind heeft het gewoon nodig om veel te bewegen. Ja. En het is ook gewoon bewezen dat elk kind veel beter leert als die beweegt. Dus daar is geen onderscheid. We gaan geen kinderen apart pakken omdat hij nog niet zo lekker beweegt of misschien wat gezet is of thuis. Nee, dat doen we niet. Het is de hele groep waar we mee aan de slag gaan. Ieder kind komt aan de beurt en uiteraard de kinderen die het extra nodig hebben, tuurlijk, die krijgen wat extra stimulering op dat gebied. Die mogen wat vaker aan dat kleine groepje meedoen. Maar in principe is het voor iedereen van groot belang. Ja, en ze kijken natuurlijk ook van elkaar af. Dus dat werkt ook al heel goed. Ze leren van elkaar. Ja. Ik merk dat jullie elkaar scherp houden. Hè? Jullie worden weer gevoed vanaf de vloer op de kinderopvang. Jullie komen met de ideeën en de expertise. Daar zijn ze op de kinderopvang natuurlijk een aantal uren per week. Mm-hmm. Ik denk dat voor jullie een opdracht is ook om in ieder geval iets achter te laten achter die voordeuren in de directe omgeving van het kind. Ouders moeten mee, broers, zusjes, misschien wel opa's en oma's. Dat is misschien ook wel veel moeilijker, want Marjan, die wil wel. Ja, absoluut. Dat is ook denk ik de kracht van de aanpak. Hè. We richten ons niet alleen maar op die kinderopvangomgeving, maar ook op de thuisomgeving. Dat vergt ook weer andere uitdagingen. Ja, dat moet je toegelaten worden. Precies, ja, ook. En een hele goede manier om dat te doen is door dat partnerschap wat er al is tussen die pedagogische medewerker en ouder, om die in te zetten. Uh-huh. Zij hebben die relatie met elkaar. En ja, we komen uit een moeilijke fase waarin er minder contact was met ouders. Als in corona? Als in corona. Ja. En daar ga je dan creatief mee om wel nog contact te houden. Maar dat betekent dus dat je dat gebruikt. Dat partnerschap is er. En daar moet je op inzetten. Dus daar moet je vooral op meeliften. En dan is het zo van, hoe kunnen wij dan de pedagogische medewerker ondersteunen nog om het gesprek eens aan te gaan over die onderwerpen. Of, wat wij nu doen, is we hebben een koffer die meegaat. Nou, pedagogische medewerkers hebben wel vaker een koffer gebruikt of een rugzak om een bepaald thema onder de aandacht te brengen in de thuisomgeving. En wij hebben daar nu een Superfit koffer voor gemaakt met materialen die geheel aansluiten op de materialen die ook in de opvang worden gebruikt. Met mascottes
die de kinderen al kennen, waardoor ze dat vriendje hebben wat ze mee kunnen nemen naar huis. En zo proberen we dan het kind, dat is al enthousiast, maar misschien ook wel de ouder daar enthousiast over te maken, om samen aan de slag te gaan met die activiteiten die ze op de opvang doen. Mm-hmm. En ook te koken bijvoorbeeld. We hebben mooie samenwerkingen bijvoorbeeld met Jong Leren Eten onder andere, die ons allemaal mooie schorten heeft geschonken en een soepkookboek waar ouders en kinderen dan samen thuis die gezonde gerechten kunnen maken. Ja. En zo proberen we daar binnen te komen op verschillende manieren aan die samenwerking aan te gaan. Want uiteindelijk werkt het best als de kinderen de ouders enthousiasmeren. Dus begrijp ik een beetje uit jouw woorden. Ik denk dat dit een goede strategie is binnen de kinderopvang om dat te doen. Absoluut. Omdat we die ingang al hebben en dat de opvang al heel veel gebeurt. En dat zij dat meenemen naar de thuisomgeving. Ja. En los, we hebben het nu ook, Superfit is systematisch opgebouwd. Hè? En we richten ons op die fysieke omgeving bijvoorbeeld ook. Wat we ook doen is dat we kijken naar de binnenomgeving. Hoe staan daar dingen? Hoe zijn er dingen georganiseerd? Zijn er looprichtingen waar de kinderen goed kunnen bewegen? Maar ook buiten. Wat van omgeving, is dat een betonnen tegelvloer die daar ligt? Of zit er wat relief in? Is dat wat natuurlijk materiaal? Ja. Hoe gaan kinderen daar vanzelf al spelen? Zoals Metske en Misha zijn hier geweest over avontuurlijk spel. Dat is super belangrijk. Als je daar een omgeving hebt die daar al tot uitnodigt, dan gaan kinderen dat vanzelf willen ze dat vanzelf ontdekken. Maar ja, we zijn natuurlijk ook, Marianne, een hele tijd bang geweest dat ons kind van het klimrek viel. Daar moeten we dus een beetje vanaf. Daar moeten we zeker van af. Ik denk dat je ook met peuters die net het lopen onder de knie hebben bewijzen van, dat je die juist moet stimuleren om hun grenzen te verleggen en daar in ieder geval de mogelijkheid toe biedt. En dat moet je niet doen door alles af te kaderen en door het vanaf het derde trapje van de glijbaan een lintje te spannen van tot hier en niet verder. Want ik denk dat we met z'n allen, uiteraard moeten we voorzichtig zijn. En we moeten altijd risico's goed kunnen inschatten. Maar kinderen hebben die bewegingsvrijheid nodig. En ook een peuter, die gaat niet verder dan dat hij denkt dat hij aan kan. En op het moment dat hij dan toch net een stapje te ver gaat, moeten we er zijn om hem te kunnen opvangen, bij wijze van. Maar we moeten hem niet gaan belemmeren om die stap te zetten. En dat is wel iets waar onze pedagogische medewerkers, en dat is inherent denk ik ook een beetje aan de branche en de medewerkers die erin werken. Het zijn over het algemeen vrouwen die toch wat voorzichtiger zijn aangelegd. En daar moeten we ze ook in ondersteunen. En ik moet zeggen, daar helpt Superfit ook in om de bewustwording van dat soort achtergrondinformatie bij onze medewerkers ook tussen de oren te krijgen en hen daarbij te helpen. En te kijken naar bijvoorbeeld binnenruimte, buitenruimte, maar ook het aanleveren van heel bijna kosteloos materiaal of leuke kleine materialen die weinig opbergruimte met zich meebrengt. Dat is ook heel belangrijk in de kinderopvang. Maar die heel gemakkelijk te gebruiken zijn om ze toch die uitdaging te bieden met, al is het maar een pittenzakje, de hoepeltjes, een kleine trampoline, dat soort zaken om te faciliteren dat die kinderen toch dat stapje verder durven te zetten. Daan, de dromen zijn groot. Hè? Eigenlijk probeer je een nieuwe denkwijze, een ander soort DNA te krijgen in een hele generatie. Hè? Betekent dan ook dat we pas misschien over 15 jaar weten of dit echt heeft aangeslagen en in hoeverre? Het zou kunnen. En dan is het nu toch al de moeite waard om er weer aan de slag te gaan. Hè? Want Superfit is er met name voor gericht dat je die kinderen gunt dat ze opgroeien met die gedragingen of die gewoontes uiteindelijk, die ertoe leiden dat ze op volwassen leeftijd zich gezond voelen en gezond zijn. Maar dat is lastig om in te schatten nu wat het effect gaat zijn, hè, over 15 jaar. En soms, ik denk ook dat we misschien soms hetzelfde mogen denken als we nu kinderen opvoeden op het gebied van taal en rekenen. Leefstijlgedragingen zijn gewoon essentieel om verder te komen in het leven. En dan maakt het niet zoveel uit wat het effect is over 15 jaar. Daar geloof ik dan eigenlijk wel in, op dit moment al. Het is de moeite waard om er nu wel energie in te steken, laat het zo zeggen. Ik bedoel daar ook mee. Dit loopt en ik zie er zijn goede initiatieven en het wordt links en rechts opgepikt. Maar het staat toch nog steeds maar aan het begin, denk ik. Wat zit jij voor jezelf, waar zit je op de tijdlijn? Ik kijk daar verschillende invalshoeken tegenaan. Ik denk dat er al heel veel gebeurt, in goede zin. Zowel in de aantallen, onze organisatie heeft gezegd, we gaan het bij alle groepen doen. Dat is fantastisch. Ja.
Er zijn ook andere organisaties zoals Humankind waar we gaan starten. Maar we leggen wel de lat hoog. Wij zien wel ook van, er zijn nog wel verbeteringen mogelijk. Ja. Naar hoe de kinderen zich gedragen in die omgeving, maar ook hoe de ouders omgaan en zeg maar de leefstijlthema's integreren in opvoedstijlen en praktijken, als ook die omgeving waar ze zich begeven. Ik had dat voorbeeld van die betonnen tegelvloer. Ja. Ik kom op locaties die zeggen, we hebben hier allemaal kinderen wonen, die wonen in de flat, die hebben geen tuin. Wij zelf hebben een buitenomgeving waar niks is van groen, boom, heuveltje, alleen maar tegels. En we maken ons echt zorgen over de motorische ontwikkeling. Dan denk ik, dan moeten wij als organisatie, als we die kans krijgen, vaak in samenwerking met school, iets aan doen. Ja, dus jullie kunnen zo'n droog schoolplein gewoon herinrichten met leuke ideeën en als het helemaal verantwoord is. Wel. En dat bedoel ik met die ambities die we nog hebben, die puntjes op de i. Ik denk dat er op verschillende vlakken nog wel verbeteringen mogelijk zijn. Waar we ook naar hard naartoe zijn het werken, is om te kijken wat een beweegbeleid zou kunnen toevoegen aan gedrag. We hebben gemerkt dat het voedingsbeleid heeft heel positief effect gehad op de pedagogische medewerker. In die zin dat iedereen heeft een mening over voeding. Hè? Dat weten we denk ik ook in onze privésfeer wel. Alleen het heeft wel voor een bepaalde basis gezorgd, waardoor het kind in ieder geval die producten krijgt die het nodig heeft om te kunnen groeien, de vitamine en mineralen, als ook die smaakontwikkeling te stimuleren, door heel veel diverse verschillende groentes en fruit aan te bieden. Ja, het is een enorme klus, maar ik denk dat jouw mensen, Marjan, dat zijn ook een soort vraagbaken voor misschien collega's bij andere organisaties. Hè? Er wordt toch gesproken onderling van hoe gaat het er bij jullie aan toe en lopen er nog projecten en dergelijke. Jij bent een soort ambassadeursfunctie dan. Ja, zeker. Ik denk dat het ook heel belangrijk is. Niet alleen naar andere organisaties, zodat het nog breder gedragen gaat worden. Maar ik denk vooral, tuurlijk naar andere organisaties, naar andere pedagogische medewerkers. Maar ik denk dat we nog heel veel, de lat willen we hoog leggen en hoog laten liggen, omdat het gewoon heel belangrijk is. En ik denk dat we daar nog wel wat, ook binnen onze organisatie, toch nog dat stukje motorische ontwikkeling, bewegen, gezonde leefstijl, dat bewustzijn dat net zo belangrijk is dan het leren lezen en schrijven en rekenen. Dat moet wel ook nog groeien. Het is absoluut een onderdeel. Het is echt een speerpunt binnen onze organisatie. Daar zijn onze medewerkers ook absoluut van bewust. Maar het heeft toch nog wel wat tijd nodig om in onze werkwijze en tussen de oren het zodanig een plekje te geven dat naast dat stukje leren rekenen, schrijven, spreken en die taalontwikkeling, al die basale dingen die wij zo belangrijk vinden voor onze, maar dat dit net zo belangrijk is, dat moet denk ik wel nog aandacht. Dat vereist nog aandacht om dat te bewerkstelligen, denk ik. Ja. Dus daar hebben we nog wel werk. Jullie geloof en positivisme gaan in ieder geval een hoop werk al doen. Dank jullie wel. Zeker. Graag gedaan. Dit was Kanskracht, de podcast over sociaal werk en kinderopvang. Een idee van MIC en PIW Groep. Reageren en jezelf aanmelden als gast? Dat kan. Je vindt een contactformulier in de show notes. Vergeet Kanskracht niet te volgen in je podcast-app. En als je daar toch bent, geef een recensie.